Goedenavond, dit is PNM Actueel, met vandaag. Een nieuwe stap voor MFA Maasbree. Convenant getekend tussen zorgboerderijen en gemeente. En de Limburgse volleybalderby tussen Peelpoes en Weert. Het hart van Maasbree gaat weer bruisen. In het voormalige gemeentehuis in Maasbree komt een nieuwe horecavestiging van Yvonne en Roy Niens. De stichting MFA Maasbree heeft vrijdagmiddag met de beide ondernemers een intentieovereenkomst getekend. Intentie is uiteraard om samen met de verenigingen daar een mooi bruisend hart van Maasbree van te maken. Zie het als krantcafé, als huiskamer voor de verenigingen. Nou, die intentieverklaring is belangrijk omdat we dan de horeca heel vroeg bij het ontwerp van de architect kunnen betrekken. Daardoor kunnen we de infrastructuur en de plaatsen waarop diverse onderdelen moeten komen, daar kan de horeca heel goed rekening mee houden. In de MFA komen ruimtes voor dagopvang voor ouderen en kinderen, sport en ongeveer 25 verenigingen in Maasbree. De verenigingen zijn heel erg enthousiast. Het groeit nog steeds op de klankbordgroep. Daar zitten alle verenigingen, roepen we dan bij elkaar en dan praten we die bij. Daar zie je dat er steeds meer mensen komen, dan zitten we al met 40, 45 mensen zitten we bij zo'n klankbordgroep. Naar alle waarschijnlijkheid zal er ook een trouwlocatie komen in het nieuwe MFA. En die is zeker interessant voor de horeca, is die zeker interessant. Want het gebouw ligt vlak bij de kerk, dus je hebt alles bij elkaar. Je kunt voor de kerk trouwen en daarna kun je voor de wet trouwen in het nieuwe MFA. En je kunt daar ook je drankjes en je hapjes bestellen. De nieuwe horecagelegenheid zal de naam Bruis met een Z krijgen. Champagne, een biertje, alles bruist. Dus wat ons betreft, laat het hart maar bruisen. Jongeren en politiek. Het is een lastige combinatie. Want hoe stimuleer je jongeren voor de gemeentelijke politiek? Door middel van Twitter probeert de gemeente de jongere generatie te bereiken. Ook verspreidt de gemeente onder 750 jongeren die voor het eerst mogen gaan stemmen een speciaal gemaakte flyer. Wij maken gebruik van de Twitter-account, van Facebook, van onze website, van QR-codes. Dus we proberen echt de jongere generatie aan te gaan spreken om in ieder geval naar de stembus te gaan. En denkt u dat dat effect heeft? Nou ja, kijk, helemaal niks doen is niks. Maar het is in ieder geval ook een hele belangrijke taak voor de politieke partijen om jongeren aan te spreken. We hebben natuurlijk het politieke jongerendebat gehad op het Bouwens College. Dat is nog een generatie die waarschijnlijk de volgende stemronde mee gaat maken. Maar ook de scholen, denk ik, en de politieke partijen zelf hebben er een hele belangrijke rol in om ervoor te zorgen dat politiek een onderwerp is wat op de agenda's komt. Ik denk wel dat de jongeren, vooral die hier op school zitten en 18 worden, dat die wel meer bewust moeten worden gemaakt en veel meer geïnformeerd moeten worden, vind ik. Er kan een jongere stembus komen. En met die jongere stembus kunnen jongeren bijvoorbeeld een kleinere stem in de echte verkiezingen krijgen. En daar zou de lokale politieke partijen ook naar moeten luisteren? Daar zouden ze naar kunnen luisteren, omdat jongeren ook deel uitmaken van de gemeente. Vorig jaar deed de Rekenkamer in Pillemaas onderzoek naar het stemgedrag. In het rapport werden aanbevelingen gedaan om jongeren betrokken te laten raken in de lokale politiek. Een deel van de aanbevelingen zijn overgenomen, zoals het bouwensdebat tussen jongeren en politiek vorige maand. Wat wij regelmatig ook doen, is basisscholen hier ontvangen die een kijkje komen nemen op het gemeentehuis. Meestal ontvang ik ze zelf ook even. Ik heb aangeboden om gastlessen te gaan geven op scholen en daar mogen scholen gewoon gebruik van maken door een uitnodiging te sturen. Wat ik zelf ga doen is dus de jongere doelgroep aanspreken via de moderne communicatiemiddelen. Dus een aantal handreikingen uit het rekenkamerrapport, die nemen we zeker over en een aantal dingen zijn in gang gezet. De jongeren van het Bouwens hebben wel een idee waar de gemeentelijke politiek iets aan zou moeten doen. Wat jongeren betreft denk ik toch zeker hier in deze gemeente, waar twee grote uitgaanscentra liggen, denk dat het inderdaad belangrijk is de alcoholleeftijd en ook de overlast die bezorgd kan worden. Dat is een denk belangrijke onderwerpen. Meer uitgangsgelegenheid voor, ja, nu met die leeftijd voor mensen tussen 16 en 18. Dat is er nu niet zo. Volgende week zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Omroep PNM zendt op de verkiezingsdag de hele dag speciale tv-uitzendingen uit rondom de gemeenteraadsverkiezingen.
Samen gaan we op weg naar goede zorg en ondersteuning voor ouderen en de kwetsbare inwoners van Peel en Maas. Dat is de doelstelling van het convenant dat dorpsdagvoorzieningen en zorgboerderijen maandag sloten met de gemeente. Op 1 januari 2015 worden de zorgtaken van het Rijk overgedragen naar de gemeente. De gemeente Peel en Maas regelt met deze overeenkomst de zorg voor kwetsbaren in onze samenleving. Vrijwilligers in de zorg voor kwetsbare inwoners krijgen meer verantwoordelijkheden, zoals de dagelijkse verzorging. Het belang is dat wij met z'n allen, dus alle dorpsdagvoorzieningen in de gemeente Peel en Maas, gezamenlijk kunnen ondernemen. Wij werken dus veel met vrijwilligers natuurlijk, maar dat we ook de ondersteuning krijgen, zeker in deze tijd van herzieningen en hervormingen en minder geld wat beschikbaar komt vanuit de regering, om een dorpsdagvoorziening echt intact te laten en te kunnen blijven bestaan in deze tijd. Betekent dit convenant ook dat jullie meer gaan samenwerken met andere dorpsdagvoorzieningen? Die samenwerking is er eigenlijk altijd wel geweest. Zeker met de omliggende kernen, Koningslust en Beringen. Daar hebben we al regelmatig contacten mee. En ook de mensen, de deelnemers, onderling ook. Door dit convenant moet de zorg gegarandeerd worden door gemeenten, zorgkantoren en zorgboerderijen. Het grootste belang is dat de continuïteit van zorg. Kijk, we weten allemaal dat er straks een heel groot gedeelte van de zorg, van de AWBZ-zorg die wij nu leveren naar de gemeente overgeheveld wordt. En wij moeten samenwerken, we willen samenwerken met de gemeente om de zorg te kunnen continueren die wij nu bieden aan mensen met een verstandelijke beperking. De ondertekening van dit convenant maakt deel uit van het schakelplein. De pilot van de gemeente waar zorgaanbieders en ontvangers aan elkaar gekoppeld worden. Wij zijn al jaren in gesprek met de gemeente, met andere zorgboerderijen en andere maatschappelijke ondernemers. Dus in die zin hebben we elkaar via die weg ook steeds beter leren kennen. En kunnen er ook dwarsverbanden gelegd worden. Je kunt ook zeggen van, er komt iemand bij ons, maar bijvoorbeeld we hebben geen plaats of het past niet. Dan kun je doorverwijzen, je weet wat de anderen te bieden hebben. Dus dat wordt dat is beter voor iedereen, zodat je zo door kunt verwijzen. Want uiteindelijk gaat het er natuurlijk om dat iemand de goede plek vindt. De samenwerkingsovereenkomst eindigt aan het einde van het jaar, zodat in januari 2015 de nieuwe wetgeving in kan gaan. Inwoners van Echol vinden dat de gemeente haar belofte aan de inwoners niet nakomt. Ondanks de herhaalde toezegging dat de leefbaarheid voorop staat, is er geen overleg met het dorp geweest over de komst van de kuikenmesterij met 200.000 kuikens. 2 weken geleden organiseerde de gemeente een informatiebijeenkomst voor alle inwoners. De inwoners maken zich grote zorgen over de komst van een kuikenmesterij in het Log. Mijn grootste bezwaar is dat de gemeente door een besluitvorming te nemen, door een industrieel bedrijf toe te staan zich te vestigen in het Log, dat er een precedentwerking ontstaat, waardoor er andere, misschien al dan niet aan de agrarische sector gerelateerde bedrijven zich gaan vestigen in het Log, waardoor er geen plek meer is voor bedrijven die overlast veroorzaken en dat het Log uitgebreid zal gaan worden in de toekomst. Dat zal natuurlijk op dit moment in alle hevigheid worden ontkend, maar dat is wat ik denk wat er in de toekomst gaat gebeuren. De eerste vraag was of de kuikens van de vestiging in Zwalmen naar Echol komen. Dat is helemaal onterecht. De Zwalmen wordt opgeheven en Van der Linden Poultry heeft daar het recht op die locatie woningen te bouwen. Dat is de compensatie. De kuikens die in Beringen zijn gehuisvest kunnen overal in Peel en Maas nieuw onderdak vinden. Het Log in Echol is bestemd voor agrarische bedrijven uit de gemeente. Die locaties, 200.000 kuikens, kun je overal in Peel en Maas op een intensieve veehouderijlocatie kwijt. Als er ergens een agrarisch een bedrijf wil verkopen die nu een kleinere stal heeft, maakt niks uit. En je krijgt van de gemeente gewoon vergunning om overal in Peel en Maas deze omvang van het bedrijf te vestigen. Net zien die in een kern van zorgen ligt. Maar overal waar nu in zien we wel, bij deze kant er komen. Dat is wel heel belangrijk om te weten dat er niet iets in het Log komt waar het ergens anders niet kan. Dat kan wel. De gemeente beroept zich op de afspraken die gemaakt zijn in 2008. Op het raadsbesluit van de toenmalige gemeente Helden zijn destijds geen bezwaren gekomen. Ik heb antwoorden gekregen, maar uiteraard niet de antwoorden die ik wilde horen. Dat mogen duidelijk zijn. Maar
mijn vertrouwen is er niet zo geweldig veel door toegenomen. Maar we zitten ook in verkiezingstijd, dus ik begrijp ook best dat de politiek zich ook niet het achterste van de tong wil laten zien en probeert de inwoners met het oog op de verkiezingen een beetje tevreden te houden. Het voorstel om samen met de gemeente een moderne kuikenmesterij te bekijken werd aangenomen. Ik zal meegaan met zijn informatietocht, zeker om me te laten zien van de goede kant, van ik wil meewerken aan de oplossing, heb ik er vertrouwen in, dan zeg ik, ik twijfel nog, ik wil het zien. Ook de huidige bedrijven hebben allemaal die nieuwe technieken, de bedrijven van Mark Thijssen die al liggen, hebben nu ook al de luchtwassers. Fiets of wandel er maar eens. En nu, dan zult u zich afvragen, welke technieken? Dat is ook mijn zorg voor de toekomst. VC Wiert op bezoek bij Pierpoes in de Curve. Altijd in de beladen derby. Dames van VC Wiert zullen de eerste punten willen pakken. Maar Pierpoes zal zeker de overwinning willen pakken. En daardoor de kansen benutten om op plaats 3 terecht te komen. Dat zal voor de coach zeker de moeite waard zien om naar boven te kijken en een plekje te kunnen veroveren bij de top 2. Johan, wie belangrijk is deze wedstrijd? Ja, hoe belangrijk. Het is onze vierde wedstrijd in kampioenspool. Dus in die zin is het een belangrijke wedstrijd. Maar ook voor ons om punten te halen en aan te blijven haken bij de bovenste teams natuurlijk. Plus dat natuurlijk weer een derby is waar we altijd naar uitkijken. Dus ja, dat is natuurlijk ook een extra belangetje nog. De aanvoerster van Pierpoes mag het bal in de curve openen, Molus Vermeulen. Met een goede surf, de VC Wier dames laten zich direct van de goede kant zien. En Angelique Vergier met de bal in het smashen. Maar de verdediging staat er al direct. Een nieuwe aanval van Wiert brengt wel weliswaar het eerste puntje op. Want het is opnieuw Angelique Vergier die bij te scoren. Dan gaan de dames van Wier verder. Nemen in het verloop van de wedstrijd echt wel het heffen hang. Pierpoes moet in de achtervolging. Hey, wel een puntje van Suzanne Cartier, die door de Pierpoes dames terugbrengt in de wedstrijd. Lieke Klerks met een goede service die opgevangen wordt aan de kant van VC Wiert. Maar het is Jules Vrome wat het puntje bij te scoren. En daardoor komt VC Wiert nog even terug in de wedstrijd, althans in de eerste set. Maar na deze smash is het Steffi Jansen. Op setpunt voor Pierpoes mag Suzanne Cartier proberen deze set binnen te halen. Dat komt er omdat het blok met Peter Monswey en Sharon Gerards ontzettend goed is. 1-0 voor de dame van Pierpoes. Kan Pierpoes de tweede set ook nog zich toetrekken? Nou, dan gaan we blij blijven. Dit eerste puntje komt er voor ons nog wel achter in de hoek. Molo Formule mag serveren voor het tweede puntje. Komt dat droog, dan komt in ieder geval de setup. En de smash scheidt uit. Dus mag Pierpoes opnieuw gaan serveren. Peter Monswey. Dan Kiek Witte komt de bal in ieder geval achter alles goed. En dan komt de bal bij de dame van Pierpoes niet in de verdediging te horen. Dus zijn we een stukje verder in de wedstrijd. En mogen ze zo'n kaart hier gaan kijken of ze de aansluiting kunnen vingen met de dame van VC Wiert. Ze stond op voorsprong. Komt de bal? Mocht deze rally het puntje maken? Nee, want als VC Wiert dat maakt, trekken ze de tweede set naar zich toe. Vuurwerk volleybal. Je moet vuur op de grond gepakt worden en kregen beide ploegen de kans om de overwinning in deze set naar zich toe te trekken. Hey, opnieuw de aanval van Pierpoes. Dan is het nog niet de opzet. En dan komt Channel Geer de bal bezit. Dan is het Martina Kuiper die de bal weet te stoppen. En dan mag ze je goed maken. Nee, dat doet ze niet. Want de bal komt terug. En dan mag Molo Vermeulen de bal plaatsen op Channel Gerard. Ik heb ook nog terug. Opnieuw een kans voor de dame van Pierpoes. Steffi Jansen kan de bal ook niet daar maken. Opnieuw komt de bal aan de kant van Pierpoes. Komt de setup van Molo's. En dan is het Peter Mons bij die geen puntje maakt. Dat denkt ze wel. Maar dat is niet. En de bal is goed. Dus het punt is voor VC Wier. De derde set, een hele belangrijke set. Wij kunnen dadelijk een puntje bijschrijven in het totaal. Pierpoes begint in ieder geval sterk aan de wedstrijd. Maar de dame van VC Wiert zal de huid zo duur mogelijk weten te verkopen. Dus zit het publiek wel te genieten van deze wedstrijd. Dat zien we ook aan de dames door. Pierpoes in ieder geval in de aanval. Waarbij in dit moment Vergeer de bal werd te smashen. Maar Molo Vermeulen werd met een goede setup Lieke Klerks te bereiken. Ja, je ziet het. Wiert geeft wel tegengas. En hij gaat het fout in de Wiert defensie. Waarbij Pierpoes opnieuw moet gewoon serveren. Setpunt voor Pierpoes. En dan komt de bal. Kan de ene kruif maken weer. Dat kan door Suzanne Cartier. 2 einde sets voor Pierpoes. De
Vierde set, je gaat beginnen en Peer Poes moet de wens direct naar zich toe weten te trekken. En dat gebeurt in het eerste puntje al direct, de serve cadeau. Suzanne Cartigny mag verder gewoon kijken of het er nog een puntje aan toe kan voegen. Dat komt er wel, want de dames van VC Weert zien niet op haar hoede. Dus mag Shannon Gerard later in de set al gewoon te scoren, direct met een ace. En de set en matchpoint voor Peer Poes. Opnieuw Shannon Gerard, dat is geen andere de bal laten vallen. Komt de bal, er wordt wel opgevangen, ook de smash komt er, maar het blok van Peer Poes is door en de winst is door en de feestvreugde mag gevierd worden. De derby is gewonnen door Peer Poes tegen VC Weert. Suzanne, in 3 jaar je een verwinning, wie is dicht de wedstrijd beleefd? Ja, het was een heel spannende wedstrijd met veel verdedigingswerk en veel ja, ook rommelballetjes en het was gewoon een heftige wedstrijd. Heftige wedstrijd, veel werk voor die bal, maar wel leuk voor het publiek. Ja, voor het publiek was het denk ik heel leuk. Veel werk, volleybal, hard werken, veel van de vloer halen. En dan krijg je ook mooie rallies ertussendoor. En dat tegen Weert, de ploeg waar je zelf hebt gespeeld. Wat doet dat met jezelf? Ja, dat is altijd een derby en altijd spannend. En omdat je er gespeeld hebt en dan ken je die meisjes goed en dan wil je gewoon graag goed spelen. En ik ben blij dat wij weer gewonnen hebben, want de laatste uitwedstrijd vergeet ik liever. En tot zover PNM Actueel voor deze week. Volgende week is er vanwege de verkiezingen geen reguliere uitzending. Dan kunt u kijken naar speciale uitzendingen van PLMA's Kiest. Voor nu, bedankt voor het kijken en graag tot de volgende week.